Aarde. Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. In de Sittardse binnenstad, in de schaduw van de grote kerk, is een team van archeologen bezig met een opgraving. Ger Hoeben vergezelt hen. We gaan even naar de kelder van het domein, of naar de tuin van het domein. Is dat leuk dan? Ja, moet je kijken wat ze hier aan het doen zijn. Je zijn vergraven. Ja. Is dit een interessante plek dan? Het is echt een waanzinnig interessante plek. Dit is het historisch hart van de stad, hè? Dus hier is zo lang menselijke activiteit geweest. Als je hier een spadegrond insteekt, hier dan moet is je het wat bingo. vinden. Hier moet je wat vinden, ja. En hoe diep gaat ze? Ja, meters. Meter of 5. Dus ze halen gewoon echt het hele, wat voor mij dan bodemarchief is, eruit. Ja, want dan kom je dus ook een heleboel periodes tegen. Ja. Ja, je zit echt historisch in het hart van de stad. En je weet dat de stad teruggaat tot de middeleeuwen. Dat weten we ook uit de bronnen. Maar we weten uit de opgravingen hier in de buurt dat eigenlijk het volledige pakket. Dus als je echt diep gaat, dan ga je ook terug tot in de prehistorie. En dat heb je hier in deze ontgraving ook allemaal te verwachten. Waarom graven ze eigenlijk? Ze zijn bezig met het maken van een bak voor de gemeentelijke archiefdienst. Dus het wordt een bewaarplek voor archiefstukken. Bodemarchief eruit, ja, ander archief terug. Juist, ja, inderdaad. Kijk, hier wordt op dit moment achter het museum gegraven. Hè. Op historische grond als deze moet dat voor het museum hartstikke spannend zijn. Ja, dat is het natuurlijk. Want als Museum voor Stedelijke Historie en Archeologie is het altijd spannend als er nieuwe vondsten zijn, nieuwe gegevens die je dan hier ook kunt laten zien aan de mensen. Of wat zouden we kunnen vinden? Heb je enig idee? Ik heb geen enkel idee, want het gebouw wat er nu staat is in de 19e eeuw gebouwd als school. En nu is het museum. Maar we hebben wel in het museum een hele bijzondere vondst die hier in de buurt gevonden is. Laat maar zien. Oké, aan die kant. Oké. Kitty, wat is dit? Dit is een zogenaamde boomkist, een grafzerk gemaakt van een uitgeholde boom. En die is gevonden in 1925 bij het aanleggen van de verwarming in de grote kerk. En toen bleek dat daar een oudere kerk gestaan moet hebben die dit graf gespaard heeft. De boog is er overheen gezet, dus het moet een belangrijk iemand geweest zijn die op die manier begraven is. Anders wordt je ook niet in de kerk begraven. Dan wordt je ook niet in de kerk begraven. En we weten dat dit uit de 11e eeuw is. Weten we ook of het een man of een vrouw is? Het is een vrouw, een gezonde vrouw. Ze vertoont aan het skelet geen ziektes. En het opmerkelijke is wel, het gebit ontbreekt en er zijn wat scheurtjes in de schedel. Maar daarvan weten we niet hoe dat tot stand gekomen is. Uit de 11e eeuw zeg je is dit? Ja, toen bestond Sittard nog niet, maar bestond wel de oude kern die de oorsprong is geweest van de stad. De geschiedenis van de stad Sittard gaat terug tot de 11e eeuw, of zelfs eerder. Het stadje was toen veel kleiner als tegenwoordig en bestond uit een op een heuvel gelegen versterkte burcht. Een voorhof waar de Sittardse bevolking woonde en een klein zaalkerkje. In de 12e eeuw ontstond de eerste omwalling van de stad. Nadat Sittard in het jaar 1243 stadsrechten kreeg, werd de omwalling uitgebreid en de stad 3 keer zo groot. De opgraving vindt midden in het hart van Sittard plaats. Peer, waar zitten we hier? We zitten hier in de Sint-Peterskerk, de oude kapittelkerk van Sittard. Kapittelkerk, wat is een kapittel eigenlijk? Een kapittel is een soort college van kanunniken, dat is de naam, en dat zijn een soort monniken, zou je kunnen zeggen. En die zaten hier? Die zaten hier in dit soort banken, de zogenaamde koorbanken.
Daar zaten ze 7 keer per dag en nacht. Ja, uren. Af en toe was er afleiding, hè? Want het is mooi versierd. Kon ze beestjes kijken, aapje. En daarachter nog één zie je. Ja, dat klopt. Hier een aapje en daar. Dat lijkt een beetje op een aap, maar ik denk dat het een leeuw is. Ze wisten niet hoe sommige dieren eruit zagen. Die kenden ze alleen uit beschrijvingen in boeken. En dus maakten ze er iets van waarvan ze dachten, dit is het. Geestelijk zitten we dus hier in deze kerk in het centrum van dat kapittel. Hè? Lag die kerk ook in het midden? Nee, die lag een beetje aan de rand. Dus alles aan die kant is het kapittel, het zogenaamde claustrum. Aan die kant? Ja, ja. Dat zou betekenen dat het opgravingsgebied ook binnen dat kapittel lag. Dat is mogelijk. Het ligt helemaal aan de rand, dus het zou erin kunnen liggen, misschien ook net erbuiten. Maar als het erin ligt, wat zouden we dan kunnen vinden? Als het erin ligt, dan hebben we een kans op, ja, als het iets van steen is, mogelijk een kapittelhuis. Of misschien een houten kapittelhuis van voor de tijd dat er in steen gebouwd werd. Daar woonden de kanunniken in? Ja, daar woonden ze in. Terwijl Peer Bozely Ger Hoeben verder inlicht over de geschiedenis van de plek, hebben de archeologen een opmerkelijke vondst gedaan. En het is geen vondst die de archeologen hadden verwacht. Wat hebben we gevonden, Leo? Een huisje, een gebouwtje? Nou, het lijkt er wel op, maar het is het niet. Het is een veldbrandoven uit de 17e eeuw waar we hier op zitten. Waaraan kun je dat zien, dat het een veldbrandoven is? Er zijn meerdere aanwijzingen voor. Als eerste, we zien hier in zwarte banen in het vlak zien we allerlei steenkoolresten en houtskoolresten zien we liggen. Dit werd gestookt met steenkool? Ja, dit werd gestookt met steenkool. Ja, hoe weten we dat? Gevonden? We hebben het ook gevonden, inderdaad. Dit is het steenkool, zoals je ziet. Het glanst mooi en dit is duidelijk steenkool wat uit Zuid-Limburg komt. Ten tweede zien we hier in de mergelblokken zien we hier een oranje-rode band. Het mergelsteen is van zichzelf wit-geel, maar de verkleuring zelf is oranje-roze. En dat komt? En dat komt omdat deze steen heel erg heet is geweest. En tenslotte zien we natuurlijk ook nog de bakstenen zelf die de vloer hebben gevormd van deze veldbrandoven. En hoe weet je dan dat dit een veldbrandoven uit de 17e eeuw was? We weten dat die 17e eeuws is, dat moeten we nog helemaal uitzoeken, maar we hebben een aantal aanwijzingen daarvoor dat die uit de 17e eeuw komt. Onder andere dit aardewerk. De veldbrandoven was afgedekt met een puinlaag. Die puinlaag is altijd jonger dan de veldbrandoven zelf. En uit de puinlaag, daar komt dus dit aardewerk. Oh ja. Dit is Westerwald aardewerk, gemaakt in het plaatsje Westerwald in Duitsland, circa 16, 17, 18e eeuw. Ja. En dit is een stukje Rimburg aardewerk. Met gaatjes erin. Het komt van een vergiet af waarschijnlijk. Rimburg, de plaats hier? Ja, inderdaad. En het komt dus hier vandaan. En dat is ook uit ongeveer 17e, 18e eeuw. En dat is gevonden boven deze resten? Boven de restanten van deze veldbrandoven, ja. Je zegt de hele tijd veldbrandoven, hè? Maar in de 17e eeuw zaten we toch al in de stad Sittard hier? Ja, de term veldbrandoven suggereert dat je in het open veld zit, maar de oven is gelokaliseerd binnen de 12e omheemse omwalling van de stad Sittard. Ja, lijkt me gevaarlijk, hè? Vuur en de stad, dat verdraagt elkaar niet. Dat verdraagt elkaar niet, inderdaad. En het kan dus betekenen dat men deze lege plek juist daarvoor heeft uitgekozen om daar de veldoven te maken. Ries, we zitten hier tussen de halve garen. Ja, de halve garen, inderdaad. Je hebt gelijk, Ger. Heel veel mensen weten het niet, maar halve garen, dat is een term voor een halfgebakken baksteen. Dat zijn deze? Dat zijn deze bakstenen. Uit een veldbrandoven, niet meer bruikbaar, slecht van kwaliteit en zacht. En die werden halve garen genoemd. Die hebben te weinig warmte gehad? Die hebben te weinig warmte gehad, ja. Een veldbrandoven uit de 17e eeuw, wat denk jij? Ja. Op basis van scherfmateriaal dat gevonden zou kunnen worden, kun je zeker aangeven dat het de 17e eeuw is. Maar natuurlijk ook op het formaat van de steen. Is dat gebonden aan een tijd, dat formaat? Ja, er kan toch wel gesteld worden dat een bepaald formaat in een bepaalde periode gebruikt werd. Het zijn grote stenen, hè? Het zijn vrij grote stenen. Aanvankelijk waren de stenen nog groter, maar dit is een normaal formaat. Hoe was het in die tijd? Werden deze ovens nou ingericht op de plek waar je de stenen nodig had?
Ja, dat was eigenlijk een beetje een compromis, want je had op een gegeven moment klei nodig. Hè. Klei wordt aangevoerd met karren. Nou, daar wilde je niet te lang mee rijden, maar je had de stenen ook op een bepaalde plek nodig. Dus er werd een compromis gesloten. En in het algemeen was het toch zo dat de veldbrandovens kort bij het bouwwerk geplaatst werden. Dus we zouden met zo'n steen in de hand kunnen gaan kijken of er hier in de buurt een gebouw is dat met de stenen uit deze oven gebouwd is. Dat zou heel wel mogelijk zijn, ja. Terwijl de archeologen verder graven, gaat Ger Hoeben op pad met de baksteen. Kan hij een gebouw of huis terugvinden dat van deze bakstenen gebouwd is? Dat is moeilijk, meneer. Ja, dat is waarom ik bij jullie kom. Ja, maar dat is moeilijk te zeggen. Het moet een oud gebouw zijn, dat in ieder geval. Zou ik zeggen, de tempel. De tempel? Ja. De tempel, dat is die stadsboerderij. Ja, zoiets. Hoe oud is die? God, hoe oud zou die zijn? Een jaar of 300? Ze zeggen de tempel. De tempel zou bij mij ook het eerste gevoel zijn, maar het lijkt me ook heel sterk. Denk het ook niet. Deze steen is denk ik ouder. De tempel is ongeveer hoe oud? Dat was 1600 zoveel, geloof ik. Ja, deze steen is ouder. Dan... Ik moet hem voorzichtig vasthouden, want hij is heel bros. De tempel, geen ander idee? Richting Fort Zanderboud, niks in die orde. Ik denk dat je daar het beste bij, hoe heet dat gebouw daar? Waar ze alles zo oud kan kopen. Ah, dominee. Bij de markt is dat. Weet u de markt? Ja. En net daarnaast, daar is zo'n gebouw, daar kun je ook inlichtingen denk ik krijgen. Ja. Ik denk dat u daar het beste eens kan vragen. En dus verschillende straatjes ervan? Ja, vroeger moesten ze ook de ramen dichtmaken en moesten ze ook belasting over betalen. Ja. Hoe meer ramen dat je had. Ja, moest je, precies. Ja. Bent u voorzitter, meneer? Bent u voorzitter? English. English. You know this brick? Do I know it? No, I don't know the brick. Het is een ziegelstein. Ja, maar zeer oud. When you come away from the church, there is a crossroads. Yeah? And on the right-hand side, there's like a school or a college. Yeah? Now that's made of brick also, but I don't know if it's this kind of brick. It may be another. There are many bricks, as you know. Sure. Das sagen Sie nicht. Naja, wenn Sie hier stationiert sind, dann sehen Sie vielleicht mal Gebäude, wovon Sie denken, das ist alt, das könnte sein. On the right-hand side, it's like a park. Yeah? And then on the right-hand side, there's a school or a college. College. Now there's some brick there, but whether it's this kind of brick, I don't know. Also da hinten war doch früher mal die Ziegelei gewesen. Ja? Da hinten, wissen Sie, beim Kollenberg da. Hoi. Kom je vaak zitten? Oudjaarsding, denk ik. Breekstraat Zuid, misschien. Dat is ook een oud gebouw. Ik heb een idee. Ja? Ger, ik heb een idee. Ik denk dat ik weet waar die vandaan zou kunnen komen. Ja. Nou, we gaan eens even kijken. Ja? Dankjewel. Wiederzien. Dank je net. Kijk Ger, ik heb een stuk muur waarvan ik gewoon weet, verdorie, dat is diezelfde kleur en dat is een hele oude muur. Nou, daar moeten we eens gaan kijken. Nou, de kleur is hetzelfde. Ja, volgens mij. Kijk eens kijken. Hier. Hier past hij. Ja, daar, kijk die eens. Daar past hij ook. Die? Daar past hij. Hier? Ja, dat zijn. En weet je wat leuk is, Ger? Hier? Zeg, weet je wat het leuk is? Nee. We zitten hier nou misschien 25 meter van de opgraving af. Want die ligt gewoon hier achter die muur. Gaat er nou gebeuren met die veldbrandoverleden? Nou Ger, het is heel erg jammer, maar de oven zoals we hem hier nu zien kan helaas niet behouden blijven. En er is hier een diepe archiefkelder gepland van ongeveer 5 meter diep. De kelder, zoals we hem nu zien, zit op ongeveer 1,5 meter onder maaiveld. En dat betekent dus dat de kelder helemaal weggegraven zal gaan worden om de archiefkelder te kunnen aanleggen. Maar hij is wel in kaart gebracht helemaal? Hij is nu wel helemaal in kaart gebracht. We hebben hem helemaal gedocumenteerd. We hebben foto's gemaakt. We hebben maten opgemeten van het baksteen, van het muurwerk. En als dat gebeurd is, zijn de resten in ieder geval behouden voor het nageslacht. Maar we gaan hem niet fysiek behouden. Hij zal na deze campagne in deze dagen, opgegraven, weggegraven gaan worden. Ja. Hij gaat morgen inderdaad al weggegraven worden. Ja. Daar zitten we op
de 17e eeuw op 1,5 meter. Ja, ongeveer. Ja. Daar zitten we iets dieper. Ja, op dit vlak hebben we aardewerk gevonden uit de 12e en 13e eeuw. Dat kan dus betekenen dat dit vlak ongeveer het maaiveld is, maaiveld-hoogte van de 12e en 13e eeuw. En dat betekent dus op het moment dat we hier de hele baksteen over weghalen, dan komen we automatisch terecht op het maaiveld uit de 12e of 13e eeuw, waar de mensen dus toen in de 12e of 13e eeuw op gelopen hebben. Dus zo'n stukje dat scheelt 500 jaar? Ja, inderdaad. Ja. En we moeten nog... En we moeten nog veel dieper, want de kelder wordt aangelegd tot 5 meter diepte. Dus alles wat we tot die diepte gaan tegenkomen, zullen we gaan optekenen en documenteren. Er kan van alles gebeuren eigenlijk. En er kan dus nog van alles gebeuren in dat stukje. Ja, dat klopt. Na het bezoek van Ger Hoebe aan de opgraving hebben de archeologen weinig vondsten meer gedaan. Resten van een kanunnikenhuis zijn niet aangetroffen. Niettemin was de opgraving geslaagd. Waar binnenkort vele kilometers aan archief komen te staan, stond ooit een 17e-eeuwse veldbrandoven.